Ja, we hebben een huis gekocht. Een rijtjeshuis in Zaandam. Wel, heel dicht bij de werkplaats. Dat had je wel gezien, toch? Ik denk dat het serieus echt 5 minuten lopen is. Mega chill. Het is 1920, gok ik ongeveer. Je hebt hier een rijtje van 5. Het is de middelste. Het is wel een schattig poortje, hè? Dat is het achterommetje naar het huisje. Nou, dan komen we hier binnen in de keuken. Oh, wat een ruime keuken. Jongen, jongen. Kijk wat een mooie oplossingen ze hebben bedacht. Lekker schoon plafonnetje. Het huis is helemaal leeg. Het is ex-woningbouw. Er zit gewoon geen toilet, geen keuken, helemaal niks in. Geen isolatie, nul. Maar ik wil toch altijd liefst alles eruit slopen. Omdat ik het gewoon mooi vind om iets zelf te maken. Het enige wat wel zo is, aan Zaandam staan alle huizen scheef. Zo scheef staan die dingen dus hier. Hebben ze ooit op houten palen hebben ze die geheid. En nu hebben ze, is er iets met de waterstand gebeurd. Waardoor al die palen zijn rotten en alles begint hier scheef te staan. Dus overal moet funderingsherstel. Bij deze is dat al gebeurd. Kijk, er zit helemaal een dikke betonnen vloer in. Daar hebben ze allemaal nieuwe palen gedrukt. Heel fijn. En de buren ook. Dat is ook een probleem. Dan doe jij het en je buren niet. Krijg je allemaal gezeur. Hoe dan ook. De vloer is solid. En dat is ook eigenlijk het enige. Ja, dan hebben we hier wat een toilet moet zijn, worden, komen, doen. Plafond van de wc. Kijk, mooie houten balken. Dus van die plankjes erboven. Kijk, in de woonkamer heb je ook een verlaagd plafond. Dus dat wordt een van de eerste dingen die ik eruit wil slopen. Dat is trouwens niet waar. Een van de eerste dingen is een toilet monteren. Want het is wel echt heel onhandig dat we dat nu niet hebben. Ik heb net stiekem al ergens even in de tuin geplast. Maar dat gaan we niet te vaak doen. Hallo, wat komen we doen? Er kwam er even een vriendje naar binnen. Er ligt al zoveel kattenpoep in de tuin. Alsof het echt een vriendje is. Hebben we hier een leuk marmeren schoutje. Dan gaan we hier naar de gang. Met een gigantische meterkast. Hier kan ik gewoon instaan. Ik bedoel, wie heeft dat bedacht? Zo. Wow. Een prachtige wastafel. En een hele mooie badkamer. Oh, wel een schattig zeepbakje. Oh, joh. Dat is eigenlijk best mooi. Ik denk dat we die wel gaan bewaren. Hoe dan ook ga ik die bewaren. En hier slaapkamer nummer 1 met een rotte dakkapel. Hij heeft dus een soort punt nog aan de tuin. Want je zou normaal denken dat het die kant op gaat, maar het huis van de buren zit daar. Dus dit puntje hebben we extra. Dat maakt het wel net wat minder een postzegeltuintje achter. Het is een postzegel met een puntje eraan. Kijk, deze van mooi gemonteerd zijn. Gaat hij omhoog? Bochtje in de lucht ledigen, plafond in. Oh, dat is echt vakwerk, hè? Ja, daar word ik wel gelukkig van. Hier slaapkamer nummer 2. Hier is wat oude lekkage geweest. Hier slaapkamer nummer 3. Kijk, dit is allemaal verloren ruimte die er nog bij kan. Zo, dan ging ik even mijn elleboog door het plafond heen. Kijk, dit dan, joh. Dit zijn gewoon nog stalen elektriciteitsbuizen. Met een mooi knopje erop. Ja, dit vind ik dan ook weer heel leuk, hoor. Maar voor de rest gaat gewoon alles eruit. Ik wil gewoon een vloer, de oude balken en that's it. Alle elektra, verwarming, wanden, deuren, badkamer. Alles moet eruit en dan ga ik alles opnieuw inbouwen. Trouwens, wel grappig, je hebt het bijna niet door. Maar kijk even hoe hoog deze voordeur is. Het lijkt dus een heel klein Zaans huisje, want dat zijn de meeste huisjes. Maar ik kan gewoon, als ik mijn hand strek, kan ik gewoon niet bij de bovenkant van de deur. Ja, best bijzonder, hoor. Ja, dat is het huisje. Dus 78 vierkante meter. Ik vind het echt wel leuk. Ja, op een of andere manier vonden we dit gewoon leuk. Ik kan eigenlijk niet helemaal verklaren waarom. Het is gewoon schattig als je er bent. En best stil. Zo, we gaan beginnen. Het toilet. Hier komt dus de keuken. En deze muur wil ik eruit, zodat de keuken die kant op doorloopt. Maar deze afstand, het liefst heb je dat zo groot mogelijk, zodat je keuken zo groot mogelijk is. En daarom wil ik deze wand eigenlijk 15 centimeter die kant op zetten. Dus die gaat eruit. Ja hoor, dek is van de dam!
Lekker. Ah, weg met die proef. We hebben een stofmaskertje scoren. Kijk eens omhoog. Zo mooi. Zo is het hele huis. Joi. Kijk nou. Mooie oude balken met plankjes. En zo hoog. Ah, daar word ik zo gelukkig van. Ja, ik wist dat het er zat hoor, maar ha. Zo meteen is gewoon het hele plafond zo. Kan een mens niet gewoon zonder toilet? Dan heb je pas echt veel ruimte. Daar even over nadenken hoor. Ja, lekker enthousiast bezig. Maar misschien moet ik even wat elektra los gaan koppelen hier en daar. Voordat ik kortsluiting krijg. Ja, dat gaan we even rustig doen. Kijk, zou je nog stroom op zitten? Oude stalen leiding met draadje erin. Zo deze dat vroeger. Even kijken. Kijk, gewoon een stalen leiding met een paar slecht ontmantelde draden erin. Ik denk dat daar geen stroom op staat, maar ik weet het niet zeker. Oeh. Af en toe even nadenken, dat heeft ook zin. Even lampje erbij hoor. Kijk, ik ga gewoon hier in de stoppenkast. Koppel ik gewoon alles af uit het huis. Want dat gaat toch allemaal nieuw. Behalve één stopcontact, die kan gebruiken met een verlengsnoer. Maar dan weet ik in ieder geval zeker dat gewoon van het hele huis stroom eraf is. Ja, ik heb alle overbodige elektra eruit gesloopt. Kijk, alles weggehaald. Alle kabels uit de kast. En dan even dit stopcontact zo. Het enige wat erin zit. Dus dan kunnen we de rest gewoon veilig slopen. Heel chill. Tada. Oh, wow. Zeg maar, hè? Wat een ruimte, hè? Sick hoog. Oh, ik heb al veel. Balken. Nee. Ja, harder. Hoppakee. Wauw, muizenkeutels in mijn nek. We hebben even een huisje gebouwd. Overal keuteltjes. Kom je nog tegen? Oh, kijk, je hebt er zelfs allemaal oude kranten als behang. Elfjarige bendeleider leegde winkelladen. Utrecht diefjes verstoppend buit. Nice. 10 cent. Wel lekker om meteen, als je sloopt, kan je ruw slopen, maar je kan ook meteen allemaal die losse latjes troep weghalen.
Misschien niet de efficiëntste manier, maar dan heb je wel gewoon een mooi resultaat. Dat vind ik wel chill. Kijk, nu is het gewoon mooi schoon meteen die balken. Kan ik het plafond aanraken, Tess? Hoger, springen, hoger. Dat is te druk, hè? Ik denk niet dat hij dat zit. Nee? Hij wordt niet minder. Hij is gewoon open. Ja. Zo. Het lijkt er beter op. Lijkt er beter op, hè? Oh, nou top. We gaan even wat verwarming dingen afkoppelen. Die moeten er ook allemaal uit. Want we willen deze muur eruit halen. Dan moet dit weg. Dat is niet erg lang mee met dit muur. Ja. Stink. Stink, hè? Mm. Ja. Oh, lullig. Moet je er niet van staan? Dat is gewoon, hè? Hoe ben je te beschrijven? Waar ruikt het daar? Heeft het lastig een beetje een soort natte zweet in de lucht of zo? Ja. Oh, het is echt doodwater, het is echt goor. Dat is goor, hè? Ja, het is echt goor. Nou, veel plezier, hè? Ik spot dat in mijn gezicht. Kijk, ik heb het gevonden boven. Want je al het water met het emmertje moet doen. Het is echt veel. Ik dacht nou, waar gaan we nou eens iets vinden in het huis? Een kinderboekje achter de verwarming. Oh, Dan. Paul van Loon, meesterkikker. Dan. Ja? Het regent. Het regent? In het huis. Oh, ja. Dat is wel lekker, het is verwarmingswater. Oh, ik hoor het. Moet ik toch even afnemen misschien? Ja, het is heel laat. Lekt al door. Oh ja, goor. Misschien zonder van die houten balken, toch? Niet zonder van de houten balken, wel zonder van het gips. Nee, gaat er toch uit. Zo, daar gaan we. We gaan eindelijk even doen wat de bedoeling is al de hele tijd. Een wc, oh ja. Voor het slopen zat dus hier een muurtje, hier een deur, met hier een gang. En zat je dus zo op het toilet, maar ik wil dus, omdat ik de keuken groter wil... Het toilet hier maken en dan hier een lange muur en hier een deur naar de gang. Nadeel van nieuwe fundering is dat ze alles in beton gieten. Kijk, voorheen had je dan gewoon houten vloer, balken met een kruipruimte eronder. Als je dan ergens anders een leiding wil, kan je gewoon onder de vloer zaag je door. Doe je een paar buizen, up, door de vloer weer omhoog. Nu moet ik dus alles uithakken. Deze waterleiding ook, ja, hier moet gewoon mijn toilet komen. Dus die moet ik gaan uithakken en een beetje naar de zijkant. Deze afdoppen. Dat is wel echt zonde van de tijd. Maar we gaan het doen. Grappig is dat, hè? Dan zit je ergens tegenop en dan valt het uiteindelijk best wel mee. Dit is van dat gasbeton, wat ook meteen isolerend is. Het is eigenlijk gewoon heel veel lucht en heel licht. Dus dat hak je er ook zo uit. Nu kan ik deze voorzichtig een beetje buigen. Zonder dat ze knikken. Dit zit nu wel niet meer in de vloer. Lekker. Meisje. Ook de eerste keer dat ik zoiets doe, hoor. Allemaal tweedehands zitten zoeken. Op een gegeven moment dacht ik, nou... Tweedehands toilet en die bakken, die heb je ook nog wel over. Dat ze gewoon in de muur helemaal ingebouwd zitten en dan niet goed doen. Dus dit was een oké merk, schijnt. Ja. Grappig. Ik leer allemaal dingen. Oké, dan moet dus... Dit streepje zet een meter... Die moet dus de onderkant van de vloer naar dat streepje moet een meter zijn. Ik kan dat stellen met die poten blijkbaar. Alleen iemand zei, maak er 1 meter 2 van. Want op een of andere manier voelt het anders een heel laag toilet. Het is wel beter voor je stoelgang. Maar dan denk je echt, is het een kindertoilet? Er komt natuurlijk ook nog een vloer op, tegels. 1,5 centimeter,
zeg. Dus dan zou ik hem eigenlijk 1 meter 3,5 moeten maken. In theorie. Ja. Yeah. Tussen. Oké. Het is nog niet eenvoudig allemaal. Ook 110. Oké, naar de winkel. Ja, je moet het allemaal leren, hè, een keer. Hoppakee. Ik heb later lijm in, hoor. Dan kan deze hierin. Hey. In elkaar gelijmd. Ja, lekker drogen morgen verder. Ik heb deze balk trouwens. Ja, op die tekening staat afstand tussen het frame en de muur max 20 centimeter. Nee, ik zat op 21, dus daarom dacht ik, beter doe ik er even een balk tussen. Dan hoef je die dingen niet zo ver uit te draaien. En als je dit op twee punten in zo'n gare stenen muur doet, ja, weet ik niet. Nu heb ik het gewoon met 5 dikke pluggen in de muur gezet. En dan schroef je hem zo in het hout. En dan kan je hem ook nog een keer een beetje verstellen. Leek me handiger. Geen idee of dat zo moet. Maar ik vond het wel een goede tip. En daarna maak ik toch een houten frame. En dan schroef ik het er weer aan vast. En is het allemaal extra solide. Want daar houden we van. Even opruimen en dan morgen verder. Ik ga even een waterleidingje aansluiten. Zo, voor het overal water uitspuit. Ik heb opgehangen. Was al best even gepuzzeld. Toch best handig, hoor, die tekeningetjes erbij. Yeah. Die dop eronder ga ik laten doen. Maar even het water erop kijken of het overal uitspuit en of de boel wegloopt. Ben benieuwd. Kijk, het is stil. Dat is een goed teken. Hebben we ergens lekkage? Nee, nee. Ja hoor, geen rare lekkages. Nou, het lijkt allemaal goed. Kijk, ik bedacht wel net op tijd. Deze plaat, er komt natuurlijk uiteindelijk een hele grote plaat. Het is gewoon even tijdelijk. En je hebt natuurlijk ook nog tegels in de toekomst. Dus ik heb gelukkig hier even wat van die mini-maxis tussen gedaan, zodat ik die afstand heb. Ik ben wel blij dat ik dat nog bedacht. Anders zaag je natuurlijk al je buizen tekort af. Het zal niet de eerste keer zijn. Oh, dat maakt het toch wel een fijn klus hier. Dan hoef ik niet de hele tijd helemaal daar naartoe te lopen, naar de wc te gaan of stiekem in de tuin. Dan is zo'n mannetje toch makkelijker. Ik denk dat Tess er ook heel blij mee is. Iemand zich nou afvragen waarom heb ik per se dit toilet gekozen. Nou, alweer 3 dagen bezig met allemaal toiletpotten kijken. Gouden, zwarte en verschillende merken. Maar ja, uiteindelijk werd het steeds duurder. Dus toen dacht ik, ik vraag even de mensen die er verstand van hebben. En die zeiden, koop Visa of Gebrit. Die binnenwerken zijn gewoon goed. En je wilt ook niet dat je eruit moet slopen als alles betegeld is.
heb voor Visa gekozen en ik ben gewoon voor de goedkoopste pot gegaan. Ja. Sowieso, tijdens het bouwen, voor hetzelfde geld flikkert de muur erop, moet ik weer een andere halen. Je hebt kans dat dit hem gewoon wordt. Misschien zoek ik nog een andere pot. Je kan natuurlijk alle potten gewoon erop aansluiten. Ja, die reden. Ik weet het ook niet. Eerste keer, hè? Geen idee. Oh, oké. Ik zit er even een tijdje zo naar te kijken. Wat een lelijk ding, hè, zijn wc-pot. Holy shit. Ik bedoel, ja. Ik weet niet, ik hou gewoon van esthetiek mooie dingen. Dit is esthetiek niet... Tijdens de bouw oké, okay, maar mocht iemand nog een hele mooie speciale wc-pot weten? Laat het weten. Ja, ik ga op zoek naar iets moois. Misschien moet ik toch iets van een gordijntje ophangen, want ik voel me wel een beetje bekeken zo. Je kan zeg maar door 1, 2, 3 ramen naar buiten kijken. Oh yeah.